Deze expositie is om vrouwen bewuster van te maken, de vrouwen van Bonaire, bewuster te maken wat borstkanker met je kan doen. Er zijn hier een aantal dames die het proces hebben doorlopen. Zij hebben een hele portret gemaakt. Het is heel belangrijk om te weten dat je eigenlijk dit niet moet negeren. Het moment dat je voelt dat er een knobbel in je borst is, of je voelt of je ziet dat je borst aan het vervormen is, het is aan het veranderen, er is een vlekje erop. Je kan vocht uit je tepel krijgen. Er kan een soort van eczeem, een plekje net alsof je eczeem hebt op je borst. Dan denk je van, oh ja, het is gewoon maar een eczeem, maar het kan borstkanker zijn. Ga meteen naar de huisarts. Blijf niet langer wachten, want elke seconde, elk moment telt. Je kan zelf nu hier op Bonaire is de mogelijkheid om te screenen. Ga er ook naartoe. We hebben momenteel 22 foto's hebben we hier hangen. En zover ik weet zijn de dames die hebben het gered op eentje na. Die hebben we in Nederland zelf via de stichting hebben we echt een stukje begeleiding, een stukje nazorg gezorgd. Maar helaas heeft zij het niet gered. Het is vanaf vandaag kunnen ze het bezoeken. Het is in het Witte Gebouw, het nieuwe Witte Gebouw, naast Brandaris. De expo is tot na 8 maart. En ze kunnen hier terecht van 8 uur 's ochtends tot 5, 6 uur 's middags. En ze kunnen gewoon binnenlopen. Dames, negeer dit niet. Negeer de oproep niet. Laat je testen. Als je wat voelt, ga naar de dokter. Elk minuut telt.